Ja hoor. Moet je naar de wand toe? Wat is al je lieve te zien, maar hij doet het ook zo wat. Wat aarde? Yes, hij is een groene. Moerse ding. Voor een blaas hij. Je hoort een blaas hij. Ja. Wat aarde? Julle. Mijn aard, waarom kan ik geen vet mas? Nee, moet niet stop drukken, hè? Nee man. Voor een blaas hij pen. Voor dat. Wat nou gaat die ding moeten aanvatten? Genade. Veilig, waarom moet je af? Ja, je maakt de bek op. Maar dat is soms moeten dan gaan niet kan buiten. Hier is zwemmen. Genade, kijk al. Ja, kan we dus. Want hij toont niet. Dat is een moersenslang. Dat is een cobra. Kaapse cobra. Want hij toont niet. Jurgen, dat is lang. Joe. Dat is een groot zinkje daar. Dat is een groot man. Zo, hè? Hoe doe je dat zo? Maar ze op de grond. We klimmen hier op. Hij moest opwisselen daar waar die safety gate opgeklimmen. Neem een paar foto's. En toen daar waar die canopy op en toen daar toe. Hij was net daar op de grond. Maar goed joh. Genade, Freddy. Ik. Leg haar om zijn hand toe. Ik is niet zo stupid nie man. Kijk daar. Skijt hij op mijn hand. Om mij af te schudden. Ja, ja. Oh, precies. Ik zal nou laat jullie aan mijn hand drukken. Nee, dankie man. Ja, dat is een moerse ding. Dat is een moerse slang. Genade. Maar kijk het nou, ga je op die kop los, hè? Kijk het nou. Ja, en gewoon niet. Kijk al plat maken. Freddy moet tegen jou Jouw houden. gat man. Jouw gat. Nou, mooi, hè? Hey, ik schies toch Hoe man. nou blazen ding? Hij is bad. Dat is unreal. Man. Ik ga luisteren, ik kom met binnen de pijp. Ik doe dit. Oerblik. Klim maar naar pijp. Kom. Discipline. Dit joh. waar moet ik klim. Is discipline dan? Vanaf de man. Unreal. Hoe je dat ziet? Zie je wanneer die video kan stoppen, hè? Uitgekomen te rook. We staan niet staan voor me recht op je hoef. Hoor je, moet nog niet stoppen. Ja nee man. Snel aan. Dat is maar een paar neus. Nee, kom. Hé, wat koud die ding toe? Waar toe travel hij nou weer terug bos toe? Ja, ik ga hem nou